Bient Sport wordt mij mogelijk maken door Friesland Lies. Koning Redbad zou het zien als de Frieske twastrijd. Sportclub Heerenveen Chin AZ. Mid-Friesland, Chin West-Friesland. En ik praat over deze het clash met drie journalisten. Klaas-Jan Bos van RTV Noord-Holland. Johan Mast van de Leeuwarden Kranten. En uw eigen sportwatcher Andries Bakker. Goejoen, dit is Bient Sport. Alkmaar staat zo zelfs bekend om het vies. Maar Heerenveen had Batavus. Alkmaar had een soort bekende jongens. En Heerenveen net. Dan naar de sportieve prestaties. AZ docht het knap, maar een vierde plak in de eredivisie. Heerenveen is oorzaken uit de rijtje. Maar ja, de Zieskop had dan ook wat meer geld om hand. Haar begroting is 28 miljoen. Heerenveen maakt het waar maar 22 miljoen. Het Veen had clubicoon Abel Lenstra. AZ had Kees Kist. Maar hey, waar kennen we die alweer van? En dan de spitsen. AZ had de topscorer van de Eredivisie in huis. Maar Foppe kan nog altijd net kiezen. Hoogtepunt in de clubhistorie van Heerenveen wie het winnen van de KNVB-beker in 2009. Maar AZ werd in dat hier een landskampioen. Maar ja, bij de Alkmaarders zit er een soort mensen die het vak leert haar bij Heerenveen. Ja, Heerenveen Chin AZ, een wedstrijd die het om 11:01 op het programma staat, snart de midden. Daar gaat het in deze uitsturing om. En ja, we zeggen het niet kijkt in het filmpje. Opvallend, stafvolle spelers dus die de oerstapmaatje van Heerenveen naar AZ. Is dit een verklaring voor Johan? Ja, een verklaring. Ik denk dat de AZ van een heel sportieve spelers van Heerenveen krijgt altijd nog weer een stapje hoger is op een of andere manier. Ik ben twee clubs die het heel wat op een koliekje. Die hetzelfde uitstraling beetje hebben. Provincieclubs, leuk voetbal. Maar toch dat AZ krijgt nog wel een beetje meer. Misschien krijgt wat meer te besteden nog. Een betere historie nog krijgt als Heerenveen. Ik denk dat dat wel een rol speelt. Ja, is dat zo, Klaas-Jan? Ja, iets chiquer dus. Ja, het gekke is wel dat Heerenveen altijd als voorbeeld is genoemd door AZ toen het heel slecht ging met AZ, zo eind jaren 90. En dat het op de Heerenveen manier eigenlijk maar omhoog zou moeten gaan. Dus dat is op zich wel apart. Maar je hebt wel gelijk. AZ is natuurlijk, het schudt wat meer tegen de Randstad aan. Ik denk dat dat ook helpt. De resultaten zijn beter geweest in de Eredivisie. Waardoor je meer geld te besteden hebt. Bijvoorbeeld zijn 5 ploegen volgens mij die wel wat meer krijgen dan andere ploegen in de Eredivisie. Dus ik geloof dat Ajax, PSV, Feyenoord, Twente en AZ. En dat is ook gewoon een geldkwestie, hè? Heel simpel. En AZ heeft toch een soort gunfactor. En die had Heerenveen altijd. Maar ik heb het gevoel, en als ik ook met mensen in het Westen een beetje spreek, die zijn wel wat aan het verliezen, heb ik het idee. Ja, de gunfactor die rekt Heerenveen wat kwijt. Nou ja, hier in 90 is natuurlijk in de tijd van Riemer en Foppe. Jan de Visser kwam toen nog van AZ naar Heerenveen. Dus dat is weer een van de weinigen die de oerstap maken heeft van AZ naar Heerenveen. Rechtstreeks wel. Ja. We hebben Mitchell Tevreden, die nou bij Heerenveen speelt, die is ik ooit bij AZ begon. Maar goed, toen weer Heerenveen een stabiele club natuurlijk. En we weten alle de verhalen van de oude jaren. Dus ik denk dat ik bij de spelers wel mooi speelt natuurlijk. AZ het naar Scheringa. Dachten we misschien eerste divisie, Jupiler League, dat weet we waarom. Maar Toon Gerbrands, denk ik, mooi dat toch wel een heel grote ze stonden natuurlijk op het punt van omvallen. Hè? Ja. En ze hebben vorig jaar toch echt wel spelers moeten verkopen. Om die huishouding weer een beetje op orde te krijgen. Ja, Johansson, Berghuis. Ja, Berghuis, Goudelje. Johansson. Ik geloof tussen de 6 en 8 miljoen hebben ze gekregen. Nou ja, stikken om weg. Ja, een waanzinnig bedrag. Ja, een waanzinnig groot bedrag. Maar daardoor zijn de gaten wel gedicht en kunnen ze verder groeien. En Heerenveen heeft ook volgens mij wat kolonnes her en der. En AZ heeft dat niet. Weet je, AZ is gewoon een rustige club geworden. Ze hebben natuurlijk lastig gehad. Het heeft een relatief kleine achterban. Die van Heerenveen is volgens mij een stuk groter. Ja. Maar het ben net alleen nog maar spelers, hè? Want er zijn trainers. Ja. Alex Pastoor, het er zitten als assistent bij AZ. Ja. Gert-Jan Verbeek natuurlijk, Marco van Basten. Ja, ik wil er wel in waarom komen we zo zei hoe de voorbeeldfunctie die Heerenveen heeft. Het was natuurlijk wel in een periode dat Heerenveen aan de weg timmerde, steeds groter waard. Ja. En AZ in de Alkmaarder houdt. Nou ja, sorry, dat is een bouwval. Ja. Spelen in de eerste divisie. Maar nog dat... Koud water bij de douches. Ja, nou, en stinkende toiletten. Dat was wel, weer natuurlijk wel nog wat tijd. Wel halve finale Europa Cup. Nou ja, dat. Ja, maar dat is natuurlijk eerder, hè?
Daarvoor bedoel je. De Molenaar-tijd, 81 landskampioenschap en de finale UEFA Cup. Ja. Poenerige club. Vervolgens dat is weer later. Hè? Later dan, dat is dus maar Scheringa kwam toen op. Maar dat is wel interessant aan AZ natuurlijk. Dat het aan de ene kant is altijd kampioen is geworden met de poen van een geldschieter. Hè? En aan de andere, het is nu eigenlijk voor het eerst in de geschiedenis van AZ dat ze eigenlijk zonder zo'n suikeroom stabiel presteren. Nee, dat is knap. En dat is wel bijzonder. Ja. Zullen we even zien naar hoe de trainers van AZ en Heerenveen dat je nooit naar de parallellen van beide clubs? Ja, nou ja, dit gaat heel vaak tussen AZ, Grains en Heerenveen. En die zitten haast altijd in dezelfde categorie en ben ik wel wat gericht op Noord-Europa. Ja, dat is hij. Ja. Het zijn twee clubs die uit het verleden altijd een beetje aanhikken tegen die grote groep subtoppers. En wij laten dat al een aantal jaren zien, ook in de stand op de ranglijst. En hun willen dat graag. En ze hebben bewezen dat ze het wel kunnen. Dus er zijn wel veel overeenkomsten, vind ik. Ja. Ja, soort overeenkomsten. Bij sportief zoek je het AZ natuurlijk nog wat beter als bij Heerenveen. AZ vierde plak, Heerenveen no 12e. Toch visk je beide clubs wel een beetje uit dezelfde fever qua talenten. Want ja, Heerenveen zit ook achter Vincent Janssen aan het begin van dit seizoen. Klopt. Ja, hebben ze dan te lang wachten? Nou ja, dat zou wel steeds kennen, ja. Omdat ze natuurlijk al heel lang in het vizier hingen. Alleen nog, ja, Heerenveen de uitlezers altijd van, wij moesten eerst Mark uitverkepen. Voordat we überhaupt een spits, een speler, waarom kepen konden. Dat is bij AZ niet anders trouwens, hoor. Nou ja, oké, maar Heerenveen had dus echt ervoor gekozen van tering naar de nering wat dat betreft. En dat is natuurlijk wel heel oors ten opzichte van Tien dat ze een Huntelaar kepen konden. Of jij dan nog een Van Nistelrooy. Die waren gewoon helle. Maar neemt AZ dan meer risico? Nou, ik denk dat AZ gewoon domweg wat meer te besteden heeft op dit moment. Plus, vergeet niet, de vorige wedstrijd tegen Heerenveen, of tegen PSV, stonden er 7 spelers uit de eigen jeugdopleiding in de basis. Hè? Ja. 7. Waarvan er ook nog, die komen allemaal uit Noord-Holland. Ik weet niet hoeveel Friesen in... Die Bijker, die is in Sao Paulo geboren volgens mij. Maar... En Van Aanholt, en die mooi haast zonder Willem Huizing zit erbij. Maar goed, nou. Dus het is wel een verschil. Hè? En natuurlijk, weet je schurkt tegen die Randstad aan. AZ heeft een trainingscomplex nu in de Zaanstreek. Dat ligt dichter bij Amsterdam dan Alkmaar. En ik heb toevallig een collega, die heeft een heel groot talent. Een jongen van 10 of zo. En die kon kiezen of hij naar Ajax of AZ ging. Nou, die hebben met Ajax gesproken en ook met AZ. En die hebben daar wel een plan. Zo van, ja, weet je, het is maar 10 minuten van Amsterdam. Ja, dan ga je daar toch heen. Dus dan trek je eerder, denk ik, bijvoorbeeld een Narsing of zo, die komen ook uit Amsterdam, maar die is dan wel naar Heerenveen gegaan. Maar ik denk wel dat dat het voordeel van AZ is. Dat je eerder wat grotere talenten naar AZ kunt krijgen. Dit vroeg misschien in Heerenveen. Van Overeem, Dos Santos, Haps. Dat soort jongens die komen allemaal uit Amsterdam. Ik wil toch nog eventjes bij jou, maar je hem goed vinden bij Vincent Janssen. Eerst nog even voor de volledigheid de uitlist van technisch manager Hans Vonk, waarom dus Vincent Janssen net bij Heerenveen voetballt. Ja, daar hebben we ook goed naar gekeken en daar hadden we ook wel een goed gevoel bij. Maar goed, het loopt soms niet zoals je wil en achteraf is het altijd makkelijk oordelen. Maar... Had je hem treuzelen, wat Janssen onbelaat? Nee, helemaal niet. De feit was, wij hadden Oet nog, die moest eerst verkocht worden. En ja, niet iedereen heeft geduld om erop te wachten. Dus sommige lopen de dingen dan wat anders dan je soms wenst. Ja, de technisch manager van Sportclub Heerenveen. Andries, hoe vies dat Hans Vonk het dien heeft? Nou ja, hij zei dus, we moesten eerst Mark Hoed verkepen voordat we eventueel met Janssen bezig konden. Dit is natuurlijk wel een beetje het verhaal van oude nieren van Heerenveen. Er wie een heel soort yield. Nou, maar Ime Kuper, Henk Hoekstra kwam aan het roer. Daarna weet het verhaal hoe het gang is. Daar betelt de club natuurlijk nou wel zijn yield voor. Was het Janssen toch helemaal niet duur, was die? Nou ja... Dan moet Heerenveen dat makkelijk op kunnen hoesten. Nou ja, dat is de vraag. Blijkt wel. Dat is de vraag. Dat dat blijkt dus wel net. hoe erg de nood weer bij Heerenveen op dat moment. Maar ik vind wel, Johan, dat Heerenveen dat er wel net zo volle draadkracht zit. En dat het nou een vonk leidt of dat het een geheel is. Maar de shirts bij heel soort clubs. Ik neem Utrecht, Haller, die 43 en ze zijn allemaal van Weert van Excelsior bezig. AZ, het Rens van Eijden al helle. Ja. Mogelijk 4 jaar vastgelegd, ook een beetje AZ. Stijn Wuitens, zij slag je er dus wel in om die spelers wel naar de club te laten. En waarom lopen. slag het dat Heerenveen dan net? Nou, is dat puur financiën?
Nou ja, ik denk dat Heerenveen toch in de laatste 10 jaar echt een club geworden is die het heel bot les houden heeft. En volle meer dat ze zelf nog taai aan willen van de bestuurlijke malaise, van het gedonder wat er wie boeten het voetbal. Zodat het voetbal, wilst in wezen dezelfde mensen nog de grotendeels zitten, maar die binnen misschien toch het zicht wat meer kwijtrekken op het juiste moment taslaan. Ze zussen wel, maar het is toch wat, door de financiële situatie, dat is toch krijg wat te lang twijfels en als het treuzelt, dan is het een oor niet, want het is al vol. Maar het is heel simpel. Als je als voetballer en je gaat met Heerenveen praten en met AZ en je hebt de laatste 2 jaar neem ik dan maar en dan vergeten we maar wel eens met Van Basten, want het is best veel onrust geweest bij AZ ook, hè, voor alle duidelijkheid. Maar ze hebben er wel een plaatje liggen. Ja. En als je kijkt hoeveel onrust er is geweest, hoeveel gedoe en dan zou ik als speler en je hebt hetzelfde aanbod. Alvan ik denk dat AZ iets meer kan betalen dan Heerenveen op het moment. Ja, maar goed, ik vind wel, je weet dat Mark Oetvoort ja, dat heeft hij zoekt naar Hoffen, maar goed, we weten, op dat tijd weet je nog net waarheen. Ik weet zeker dat Vincent Janssen, als er de keuze houden hier, als er echt de keuze houden hier van, nou, links zou, rechts zou en no kerst kiezen van en AZ en Heerenveen. Dus dat Heerenveen daadwerkelijk dat Jilt houden hier op dat moment. En dan hebben die volgens mij van Heerenveen kozen. Want? Nou, omdat Vincent Janssen, die wordt net van niks, ik voortdurend met Huntelaar wordt die vergeleken. En dat soort spitsen. Die jongen die weet heel goed dat bij Heerenveen, volle meer als bij AZ, spitsen tot volle wasdom komen. Die club die heeft een enorme reputatie wat dat betreft. Nou, ja, het gekke is bij AZ, de oude spitsen. Johansson, fantastisch bij AZ. Kwijnt weg bij Werder Bremen. Altidoor, fantastisch. Ik vond het nooit een briljante voetballer. Redelijk goed. Ja. Scoorde aan de lopende band. Ja. Gaat naar Engeland, is helemaal niks meer. Nee. El Amdoui, fantastisch bij AZ. Gaat weg, niks meer. Dus ja, dat valt mij ook weer op natuurlijk. Maar ik denk een beetje meer daadkracht van Vonk. Hier misschien Vincent Janssen wel bij Heerenveen. Ik denk wel dat het eerste half jaar was trouwens Janssen. Die ging er niet in, hè? Nee, maar het gaat om de potentie. Want wat ik dus mis, en ik kijk dat voorbeeld van FC Utrecht. Haller, het voor Tom van Weert, die stiet eigenlijk al klaar. Vonk die wist natuurlijk aan het eind van het seizoen hoe die horen we net, want die zoer toch al voort, dat weer bekend. Dan kerst natuurlijk achter de schermen wel bezig wezen. Wat krijg je nou? Tevreden komt pas in augustus aansluiten. Dan heeft hij een hele tariering van het seizoen heeft han. Dan mag hij in de eerste competitiewedstrijd die moet eigenlijk nog inpassen. Of het tweede, dan best er nog lang net. Ja. Dat vind ik, kerst een technisch directeur of een technisch manager. Woffe wieten. Ja. Hoe zou je dan, want het is nog wat onwis, hè, hoe het komt met de takkomst met Hans Vonk. Hoe zou je dat je met de ondernemingsdrie van Heerenveen had alles zijn van wij zijn negatief eigenlijk, hè, hoe het ombleven van Vonk. Wat denk je wat er te gebeuren is? Nou, ik denk eerlijk zijn dat Vonk bloot. Dat denk ik. Dat is gewoon omdat zie ik je maar op korte termijn een oor niet weer. Ik denk dat ze zich dan ook toch wel wat bedel lezen van het is wat het is. En je maakt er nou weer op een naaie matje verder. Luc IJzinga zit er. Ik moet eerlijk zeggen, ik weet net dat die dan zegt van en nou geeft het eruit. Ik weet het net, Arjen. Ik ga dat op een piepvol eerlijk zijn. Oké, we hebben toen spelers gewoon die de oerstap maken heeft van Heerenveen naar AZ. Vonk trouwens, voormalig teammanager bij AZ. Teammanager, maar niet heel lang. Maar heel even. Een opmerkelijke transfer natuurlijk naar van teammanager naar AZ, naar technisch manager bij Sportclub Heerenveen. Dat is in Alkmaar ook. Ja. En dan hebben we nog een, dat is Henk Soetendaal. Meester zei vroeger was aan mij, je kunt met voetbal je geld niet verdienen. En toen zei ik ze meester met dezelfde woorden. Ik zei, dat zal ik meester nog een keer laten zien. En dat liet er zien. Henk Soetendaal waart in 1941 binnen op een jouwer. Hij verdiende zijn geld in het dienst van Heerenveen, GVAV en AZ. Nevens Riemen van der Velde is Henk de beste Friese voetballer na Abel Lenstra. Ook Johan Derksen wie als Cambuurspeler onder de indruk. Maar bij Heerenveen had je Henk Soetendaal. Die kon natuurlijk geweldig voetballen, maar Henk was ook zo gemeen als die lang was. Dat weet ik niet. Ja, ik kon me wel aardig redden. En als je als middenvelder, maak ik nog wel redelijk wat goals als middenvelder. En dan kom je natuurlijk in de picture en dan is het logisch dat de mensen Henk die kent wel aardig. Zat Klaassen een beetje spelen, hè? Ik speel dan met. Maar ik weer wel altijd voor en achter. Dus overal werd de bal weer daaromheen helpen, steunen. In 1972 strijdde Heerenveen, maar Soetendaal als onvierder en AZ om promotie naar de Eredivisie. Wij redden het net op zijn AZ.
Dus die is omheen gegaan en wij net. En dan hebben ze mij natuurlijk de voetbaljongen daar in Alkmaar. En nou, dat zal een aanleiding geweest hebben om te zeggen, nou, die willen wij wel hebben. Nou, dat heb ik dus gedaan en nou, daar is een uitnodiging op kwam. Samen met Kees Kist ben ik er uiteindelijk kennen raken. Dat Kees Kist letter landskampioen werd met AZ, rent het verblijf in Alkmaar van Soetendaal uit op een deceptie. Nou, ik wierde nog maar een paar wedstrijden en toen raak ik slim blesseerd. Nou, en daar heb ik heel lang mee omsukkelen. Met de knibbel. Knieband schut. Ja. Na AZ speelde Henk Soetendaal nog even voor Heerenveen. Na het ophoudt als prof kwam er nog 6 jaar in het eerste van oude leefde en zijn jouw erbij. Maar vrouw Tineke hier er meer dan 20 jaar een sportzaak op een vlekken. Soetendaal is dan ook nog hield een bekend gezicht voor de jousters. Hey joh, voorzitter sportclub jou. Wat wie Henk voor voetballer? Nou, een hele beste middenvelder, allround. Voor en achter. Lopende middenvelder, dat is vroeger al heel belangrijk en dat is nu nog heel belangrijk. Ja, hij vergelijkt hemzelf met Davy Klaas en wij weten dat net, wij hebben nooit voetbal in jongen, hè? Nee, jammer nog net. Jammer nog net. Ik ben hier of zo aan toen hij ophouden, hij kreeg hem uit rekenen. Oké. Maar ik ken hem dan vooral van zijn vrijwilligerswerk bij Sportclub Jouwer. De Jouwer. En ik moest eerlijk zeggen, ik vond het altijd een heel beskierde man die het altijd voor de club kleerste. En dat vond ik wel bijzonder. Iemand die het in betalen voetbal zag hoe die het van een Fries. Zeker ook ik in die tijd. Dat het zou een eenvoudige man blijven. En wat Henk Soetendaal een semi-klassieker natuurlijk maakt, is dat hij erbij weer doet Johan Cruijff debuteren in GVAV. Toen was hij speler van GVAV. Van GVAV. Ja. Daar wie hij bij het debuut van de 16-jarige Johan Cruijff. Hey, en wie ik een echte noem het zien, maar een soort ondervinding. En dat we toch wel over routine. Lees ik even de link met Joey van den Berg. Want hoe belangrijk is Joey van den Berg eigenlijk voor dit Heerenveen? Ja, Joey is toch wel eigenlijk de enige. Het vanmorgen door wie strik ik weer op de training jongen. Dat hij de enige is die gas jouwt, ik verbaal, als er even wat gebeuren moet. Dus en Foppe joeg het ook aan, hè? Er was full trained en Foppe zei dat komt letterlijk. Het komt omdat Joey erbij is. 7 gele kaarten, hè? Ja, maar ik op en een paar rode kaarten zelfs. Maar op de training, hij jouwt wel hij voetert en hij schoffelt en hij. Zo'n ben gewoon nodig. Zo'n ben gewoon nodig in het elftal. Nou, dat is dus nog een dubbeltje op zijn kant, hè? Dat die speelt Maar zulke mensen is nodig. Dat ben ik nog niet eens, want die kennen boel wat opstoken. Maar het zijn team natuurlijk, zeker omdat ik als aanvoerder fungeert, had hij gewoon een paar keer in de steek laten. Pek Zwolle dit hier, nou Feyenoord hebben het was in 2014 meer ik hand. Ja. En dan had ik nooit die in. Hè? Dus in hoeverre is hij een goede onvier? Dat kan hij wel afvragen. Is het een stabiele speler? In wat voor opzicht? Nou ja, al dat voor het hele team. Nou ja, het is als hij net een rode kaart krijgt, is een stabiel speler. Ja. Als hij dus hemzelf wat in die zin in toom houden kan. Maar ja, hij is natuurlijk ook een speler die op dat randje speelt en dus af en toe eromheen gaat. Hij gaat er iets te vaak omheen. Maar is het net zo dat een onvierder al zo'n gebrek aan discipline heeft, dat het dan ik loslaat op de rest van een elftal? Nou ja, blijkbaar net. Ik bedoel, want hij is de enige die er echt bovenop discipline van in de taak spelen je. Ik bedoel, hij is wel die eerste die erop kleunt. Want dat mist Heerenveen natuurlijk wel duidelijk. Ja. De selectie is net evenwichtig daarin. Nee, maar toch, we zijn wel lovend eigenlijk hoe Joey van den Berg. U zijn dan al die kaarten die er pakt. Maar ze laten wel eens je contract erin. Ja, maar is dat dan verstandig of heeft het iemand ooit te krijgen? Of kan er nog onderhandelen over een nijcontract? Over de voorwaarden? Er wordt nog wel onderhandelen over een nijcontract, ja. Ik denk niet dat het spelen voor AZ is. Nee? Nee. Want? Nou, ik vind niet des AZ's. Hij. Misschien zijn het. Af en toe heeft AZ wel eens een keer. Ik zou zeggen, was wat ideale schoonzonen, zijn het. Maar over het algemeen, ik denk niet dat iemand die toch. Er zit vuur in, maar soms gaat het net wat te ver. Ja. Elk team had een boef nodig. Ja, dat klopt. Maar je hebt ook je hebt ook een Ron Vlaar nu bij AZ. Dat is ik een boef, en die pakt net reed. Nee. Dat is het verschil. Nee, en die pakt niet als ze 3-1 achter staan en hij rent achter El Ghazi aan, dan gaat hij hem niet neerleggen. Weet je, en dan pakt hij geen rood. Dat weet hij op dat moment. Weet je. En misschien... Vlaar is natuurlijk, met alle respect voor Joey van den Berg, maar Vlaar natuurlijk van een ander niveau dan Joey van den Berg. Nou ja, weet je, dat is nog wel interessant. Dat hij bij AZ kwam is überhaupt. Kijk niet daarop dat hij blijft. Kijk, want hij heeft nu weer last van zijn kuit gehad. Hij is fysiek wel sterk, maar... Durft hij dat nog aan op die leeftijd? Welke competitie zou hij naartoe moeten? Fysieke competitie? Ik vraag me het af. Ik zou niet raar op
kijken dat hij gewoon bij AZ blijft. Dat durf ik. Ik denk dat de kans groot is dat hij bij AZ blijft. Op basis van de week heb gehoord. Dan dat hij vertrekt. Er is trouwens misschien wat we hier gekregen van Jan de Visser, wie een van de weinigen die de oerstap maken heeft van AZ naar Sportclub Heerenveen. Mocht Joey van den Berg alsnog voortgaan, zou er misschien nog wel een oud AZ-speler in beeld komen bij Heerenveen. Stijn Schaars. Zo'n zijn jongen bij Heerenveen passen, brengt echt routine mee en mooi. Als Stijn Schaars nog altijd een brengen kan, wat hij in zijn tijd van AZ benam. Hij deed al aan bij Jong PSV. Dan is dat een aanwinst. Maar het feit dat hij bij PSV toch voornamelijk op de bank zit. Ja, het is wel goede spelers voor hem op dit moment. Ja, natuurlijk. Maar hij is fit nog, maar hij heeft natuurlijk wel een periode dat hij wel blesseerd. Maar op de bank bij PSV, dan zou je dan net mooi kunnen. Ze hebben ook een aardige back bij PSV lopen, ook oud AZ trouwens. Hè? Sorry? Simon Paulsen. Die is ook opeens helemaal weg, hè? Dus vorig jaar echt nog wel... Dat is wel een mannetje hoor, bij Alkmaar. Ja, maar die maakt het dan de stap van de subtop AZ naar de top PSV. Dat is natuurlijk heel interessant. Maar ik zei van Stijn Schaars zit op de bank bij PSV. Dan zou je toch eigenlijk misschien wel goed genoeg wezen van Heerenveen. Ja, op zich zou je zeggen Stijn Schaars is goed genoeg voor Heerenveen. Maar ja, je weet net wat de reden is dat hij bij PSV alleen maar speelt aan de oren net meedoen. Nee. Ja, ik denk al gauw hij is transfervrij. Ik denk al een soort van rol van Paul Bosveld. Dat je een beetje Demi de Zeeuw denken, wist toch? Van de zoen ik van zeggen van nou, Perelin nog maar wie dat de halve finale WK, maar Nederlands elftal. Maar die jongen die maakt via LinkedIn volgens mij moest die een sollicitatie moest die plaatsen. En die komt uiteindelijk met naakt te lonen en die hoeven ik net meer. Maar als het om Stijn Schaars gaat, dat jest ik voor iedereen. Hij schijnt wel geweldig in de selectie te fungeren. Hij is eigenlijk een van de aanvoerders in het team, zonder dat te spelen. Non-playing captain geweest. Dat kan Heerenveen wel maar net van het niveau Paul Bosveld. Nee, oké. Nee. Jongens, dat is misschien wel eens vaker zo, maar op dit tijdstip in dit programma ben we altijd daar on. De quiz. De quiz? Ja, zeker. Ja, de quiz. Jij werkt ik weet het. Daar ben we weer met Arjen's quiz. En de vraag van deze week komt van Cambuur-doelman Tim... André Krul. Welke Cambuur-speler scoorde voor de laatst tegen Ajax? Is dat misschien A. Albert Roesnak? Denk je nee, het is B. Martijn Barto? Of denk je nee, het is C. Sander van der Streek? Mail je antwoord van Waasje naar biend@omroepfriesland.nl en win 2 kaartjes voor de wedstrijd Heerenveen Ajax. Ja, en de vragen werden heel regelen aan deze tafel. Het antwoord trouwens op de vraag van Verline Wieke. Waar is de Ljouwerter die voetballert voor de Graafschap? Dat wie vanzelfs Mark Diemers. En dat hier onder andere de familie Kooistra uit Nes goed beantwoorden. En de kaartjes voor de wedstrijd Heerenveen AZ die komen zo gauw als mogelijk Jim kant op. Met de boot. Sorry? Met de boot. Met de boot? Toch, Nes? Nou, nee, dus ik nog een oor Nes. Maar dat weet ik allemaal niet. Nou, dat jou het helemaal niks. Helemaal niks. Die van de Streek trouwens, hè? Die je noemde daar. Van der Brom was nog erg gecharmeerd van hem. Oh ja? Van de Streek naar AZ? Nee, dat nu niet meer. Nu niet meer. Van het weekend ik werd verslag van de wedstrijden van de beide Friese profclubs. Geert van Thun, Montioen van Kwartier veracht nog bij Cambuur, Ajax en Snijn. Dan ben ik zelfs hier in Oer Sportclub Heerenveen Chin AZ. En die wedstrijd die begint dan om 11:00. Ja jongens, Cambuur dus in die orenclub uit Noord-Holland even heel kwart. Onder het kanaal is anders. Sorry? Onder het Noordzeekanaal. Onder het Noordzeekanaal? Toch anders? Ja, anders. Ja. Maar wat voor weekend zou Harme Seinstra horen? Ja, vreselijk. Die jongen die leeft er als een prof voor. Zou ik iedereen die hem heel goed kent. En ja, dan ga je in de Graafschap. De mooiste keeper van Nienhuis, die geblesseerd is. En dan Sam Blunder. Want dat is het wel. Ja, je maakt hem wel staan als keeper als je erin staat. We praten daarnaast een 4 uur. Want ons af hier Bean Sport op televisie. Maar de heren die blijven nog even wat langer zitten. Want vanzelfs gaan we weer terug op internet. Zorg ervoor op omroepfriesland.nl/bean. Dus ik ga er vanuit ondaast. En ons alvast een goed weekend. Dag. Ja, welkom waarom op internet. Om tafel nog altijd een Johan Mast van de Ljouwerterkranten, Andries Bakker, sportjournalist bij Omroep Friesland en Klaas-Jan Bos, AZ-watcher bij RTV Noord-Holland. We hebben Ben Bleun eigenlijk bij Cambuur. Hoe het met die teleurstelling west bij de Ljouwerters. Nou, 2 league-spul in de Graafschap, wat denk ik wel viel als verlies.
Nou ja, zie je een gerucht op meer eigenlijk wel. Hè? Als de wedstrijd zo zeerst. En het was een blunder van Sainz waar we in te krijgen leven. Hoe we dan spelers eigenlijk de winst. Ja, cruciaal. Want dan krijgt nog Ajax nog, PSV krijgt nog. Dus Cambuur kan nog een cruciale rol spelen in het kampioenschap. Dat zou ik kennen, ja. Als positieve zus, Arjen. Maar hij heeft eigenlijk een matrijwedstrijd werd het erom geëerd voor de club. En werd 2, Excelsior en Willem II, zijn clubs die er ook nog om spelen. Dus ja. De Graafschap voor mij PSV nog, moet naar AZ komen dan al. Ja, en dan hebben we Utrecht nog, vlak voor de bekerfinale. Dus ja, één laatste staat is elke wedstrijd lastig. Ajax uit. Dus de laatste wedstrijd van de Graafschap is Ajax uit. Ja, dat klopt. Maar goed, Grains uit dit weekend. Utrecht nog. Ja, die clubs die spelen misschien helemaal net meer zo fanatiek voor die competitie. Zeker net dat Utrecht voor de beker zit. Dus er zijn wieken voor de beker, maar de Graafschap naar Utrecht. Ja, ontvangt, dan moet ze nog Simmerkoor. Utrecht naar Utrecht. Trouwens nog een potje voor AZ, hè, die bekerfinale. Want als Feyenoord wint, dan is plaats 4 heeft geen recht op rechtstreeks plaatsing in Europees voetbal. Ja. Dat is wel... het verschil is nu 5 punten. Het hier natuurlijk heel erg uit, jongen, als ze daar gewoon in Doetinchem wonen. Ja. En dat is een deerzonde natuurlijk. Ja, heel jammer. Gruttevater van Seinstra hier misschien ook wel mat. We kunnen even jaren naar de reactie van Harmen Seinstra. Het begint weer in mijn kloten natuurlijk. In het weekend mijns een fout, dus baal je nog even een flinke dij van. Maar dan is het weer klaar en dan ben je terug. Een dij? Ja, een dij. En dan, dat vind ik vrij kwaad nog. Ja, maar dan mag je team weer op veld en dan kun je het even van jou trainen, even lekker trainen. Kop wel leegmeidje en dan ben je weer terug. Hij klinkt vrij nuchter, Johan. Deze jongen. Ian Dai. Ian Dai, ja. Nou ja, hij, net mij wie de vraag stelde, dan meer van, Ian Dai, dat is nog best lang. Oh toch? Ja, nou ja, ik dacht dat Geert, ik vind het kwaad. Ja. Ik dacht dat Geert van Toen bedoelde van, ik vind het redelijk kwaad. Ian Dai en dan ben je het alweer helemaal kwijt. Ik zou de hele week eens zoeken. Ja, maar ja, als professional moet je natuurlijk toch wel gauw die knop omzetten. Ja. Ik denk dat hij, ik zie hem net vaker nog en het lijkt me een heel sympathieke jongen. Maar als keeper, maar dat al wat meer. Ik bedoel, die tweede goal, die hier, dan die verdediger met mij. Ja. En dan maar blesseerd bij wijze van spreken, die eigen verdediger. Trouwens, bij die eerste goal vond ik hem net. Ik denk dat hij net goed genoeg is voor dit niveau. Ja, ze leven maar gewoon heel erg zitten. Want hij heeft Nienhuis al vaker vervangen, natuurlijk in het begin van het seizoen. Het is zijn kans ik net echt pakt. Het is een goede keeper, maar misschien meer Jupiler League. Ja, misschien mooi dat net sympathiek. Nou ja, dat is misschien tak op seizoen. Ja, misschien. Maar een contract, dus ja, weet. Ja, want Nienhuis, hij kon spelen omdat Nienhuis een hamstringblessure hier. Nienhuis zit nou weer op de goal, hè? Ja, Nienhuis is kind weer fitter wezen. Chin Ajax. Want Klaas Jans, toont nog dat Ajax misstappen maakt in de race om het kampioenschap? Nou, ze hebben dus vater aardig in, lijkt me. Dus ik kan me het eigenlijk niet voorstellen. Nee, ik zie ze ook niet zo snel 1, 2, 3. Nee. Ze hebben ook niet het meest lastige programma. Dus Ajax wordt kampioen, denk je? Ja, daar durf ik wel een paar eurotjes op te zetten. Ja, hoe zag je hem met je jongen? Nou, ik vond een mooie uitspraak van Frank de Boer toen Johan Cruijff overleden weer. Van nou matten we kampioen worden van Johan Cruijff. Dat lijkt me een redelijk leuke motivatie voor die spelers van Ajax. Ja. Toch schat ik PSV op een of andere manier wat sterker in als Ajax. Iedereen. Maar Ajax mat ergens punten en waarom zullen ze bij Heerenveen net punten lezen? Dat is de cruciaal, op papier cruciale wedstrijd van Ajax. Tegelijk kan ik heel makkelijk met trein samen winnen bij Heerenveen, bij het wisselvallige Heerenveen. Maar ja, Ajax heeft nog wel een paar pittige. Want PSV, ik heb ze vorige week tegen AZ gezien, ze wonnen 4-2 en ze stonden 4-0 voor. Ja. En dat lijkt allemaal heel makkelijk, maar was het helemaal niet. Eerste kwartier, 20 minuten werden ze overpowered door AZ. Ja. Ja. En ik vond het allemaal niet briljant. En ze hadden eigenlijk, het zat allemaal even wat mee. Maar het is wel iets van... Ja, maar dan is dat misschien... in die zin een momentopname. Ik bedoel, ik heb PSV en Atletico Madrid zien. Ja, dat was fantastisch. Dat is hartstikke best. Ja, en dat is volgens mij een club die nevens mij het PSV iets meer als... Ja, misschien kan PSV zijn prima niveau aanpassen. Ja. Dus. Maar bij Ajax is het wel zo, ze hebben het hele jaar toch stug volgehouden aan de Frank de Boer filosofie, zeg maar. En er zijn best veel kritiek geweest, constant. Maar ze hebben wel in Milik en Elgaas, die staan er nu. In Milik vonden ze allemaal niks. Een hele belangrijke fase van het seizoen. En nou is het een fantastische... En ze winnen gewoon die onderlinge pot in Eindhoven. Ja. En dat is het natuurlijk cruciaal. Dat is toch komen zien een flow. En wat ik krijg nog op VI-site even lezen, vlak voor de keer in de studio kwam, is dat de oude week Frank de Boer een focuscoach waarbij de team had het van de wedstrijd in Cambuur. Want hij zei, de kans dat je in de normale natuurlijk wat minder geconcentreerd bent, is
aanwezig. Dat mooi absoluut net. Het is Frank de Boer. Ja, precies. Het is één Cambuur één keer slagen. Cambuur is er één keer in slagen om voor de competitie een keer winst in de beker in Ajax. Dat ze wereldkampioen winnen. Ja. In januari 96. Ja. Maar nog een keer in de competitie. Ik zit in Insel. Fjouwer in winst van Cambuur. Doelpunt even zien? Ja, we doen geen. Kan gewoon. Ja, In de 80ste minuut maakt het invaller Yevgeny Levchenko een eind aan alle Amsterdamse illusies. Traaien in. Nog nooit won Cambuur van Ajax in de competitie. En nu hel je de Ljouwer tussen de Amsterdammers haar grootste oerwinning van het seizoen. Ja, mooi beeld nog even. Mijn Leeuwenhoek van Utrecht. Kenan Durmuşoglu, jongens. Dat is even... of niet? Ging je daar doorheen? Dat was van Padova, hè? Staat me bij. Ja, maar dat wie in zijn eerste periode. Hij is daar rondkwam, hè? Hij is daar rondkwam, ja. Dat was een zeer opmerkelijke transfer toen. Ja, dat wie in het najaar van 95. Toen ging van Utrecht naar Padova. Ja. Trouwens, over Frank de Boer, want zijn naam is al een paar keer over deze tafel gegaan. Die zei het van Cambuur is voor hem een lidsmysterie. Oh. Dat gaat dan vooral hoe de speel... Een klein mysterie. Een liedje, klein, ja. Ja, of elkaar de speelwijze. Wordt het fjouwer 3-3 of wordt het misschien toch fjouwer 4-3-2? Of zelfs 4 verdedigers, zei hij dan ik nog. Dus ja, dat kan natuurlijk... Metselen. Ja. Nou ja, als ik Cambuur wie zoekt metselen, ja. Ja, nou ja, ik denk als dan helemaal de Bietenbrug op giest. Ik vind het heel dreig. We weten van vorig jaar, die wedstrijd, toen Henk de Jong nog aan het roer stier, dat ze nog voor vrij of weer het zwaaien. Ik denk vorig jaar dat ze nog kans zien op dat spul dat ze op de eerst nog verleren. Jongens, maar het krachtverschil is zo. Maar ik denk dat het beter die eigen speelspel die kerst. En ik kan weer met de punten net in Ajax halen. Nee, dat die mensen ergens in hebben. Gewoon bij de oortjes Willem II en zijn... Alles als je Ajax pakt is een bonus. Ja, zo is het. Maar ja, wat mat je dan, hè? Want die Born, die het in de Graafschap, hè? Die het Marcel Keizer er oude hel op een gegeven moment. Speler van Ajax, hè? Omdat hij net goed verdedigde. En Born, dat is toch niet een creatieve man. Hoe moet zo'n trainer wat moet hij doen? Moet hij zo'n Born in zijn kracht komen litten? Toch oren zijn taken uitvieren te litten? Of zou hij mijn sterspeler, moet ik zijn verdedigende taken doen? Dan kan het wel scoren, volgens mij. Ja, dat is nooit meer voor de goal. Een lastig dilemma. Het is in elk geval wel een jongen die het heel bepalend was in voor Cambuur. Ja. Cambuur maakt in elk geval net een puntenhelletje in Ajax. Misschien wordt hij in Willem II. Bij Willem II is Jurgen Streppel natuurlijk de trainer. Nog, takkenseizoen bij Heerenveen. Hoe is je in Streppel, hoor? Nou ja, wat ik dus van hem de informatie die ik van hem kreeg, is dat hij het is een man met meerdere kanten. Het is een hele gedreven man die het af en toe behoorlijk ontploffen kan. Ik was vorig jaar toevallig bij FC Twente Willem II, om hele andere redenen wie ik bij die wedstrijd. En toen wie Streppel dus, maar Willem II stier dik voor bij FC Twente. Er was niks aan de hand. Dat wie in de periode dat FC Twente helemaal in de malaise zit en echt slechte koert net. Nee. Zij staan voor, als trainer zoen je op dat moment echt mijn telraam op het dugout achterover leunt zitten geen wie stof van niks aan de hand. Maar Streppel die gom ik toch een keer in die vierde official. Toen dacht ik eigenlijk van dit is eigenlijk een trainer van Heerenveen, wist je? Een trainer van Heerenveen houdt zijn jasje aan. Ja. Maar Streppel dus hij heeft meerdere kanten. Hij kan heel aimabel wezen, maar hij kan ik dus ontzettend ontploffen en misschien moet dat als trainer ik wel. Ja, wel een jongen die het is een voetballende trainer. Hè? Ja. Dus, ik vind het geen aardige. Ik vind het wel een aardige moet ik eerlijk zeggen. Ja? Het is wel iemand met passie en pit en heeft veel visie en heeft Willem II toch ook wel. Ja. Nou, ik heb tegen AZ gezien, maar dat was Willem II niet eens onaardig, nee. Nou ja, hij past in de voetbalfilosofie van Heerenveen. Ja. Ja. Ik vind het een best logische keuze. En dat is West beginst als club. Ja. Nou, maar past hij bij mijn voetbalfilosofie en dat doet hij. Nou ben ik wel benieuwd of hij ook de ruimte krijgt bij Heerenveen. In wat voor opzicht? Nou ja, ik bedoel, is toch altijd wel... elke trainer heeft natuurlijk last gehad van die kolonne. Ja. Ik kan me geen trainer herinneren die er uiteindelijk niet
problemen mee had, toch? Ron Jans ook in het eerste jaar. Was ook allemaal wel lastig. Ja, maar goed, dus toen is natuurlijk ik wel een hele roerige periode bestuurlijk. Het dieptepunt. En Jans is zelf net op zijn best hier te deed bij. Nee, natuurlijk. Ik trouw de omstandigheden. Ja, maar en hij kon net met dorst en hij wist toch. Dus dat weer het eerste seizoen weer dat ik helemaal. En toen moest het Libressi voort. Nou ja, dat is een heel verhaal. Ja, maar goed, nou dus Streppel. Is hij eigenlijk een beetje derde keus? Want ja, eigenlijk woont ze het liefste misschien wel Gert-Jan Verbeek. En de Langeler waar het nog niet, maar vooral en Faber. Ja, nee, Faber net echt. Nee. Maar zo Langeler wie een optie. Maar ja, ze zochten dus een trainer die bij de clubfilosofie past. Ja. En ja, de eerste, wie Verbeek? Ja, het beste van de club hier gewoon West Verbeek op dit moment. Dat ligt hem zo klaar als een klontje. Maar wel een type Verbeek ik nou, hè? Die wel kwart is. Op een gegeven moment is het heel simpel. Dan must een trainer hebben. En dan kan je net Fabbe de Haan klonen en 40 hier jonge meisje of zo. Of die een dubbel functie met bogen met. Dat ken je. Dus er moet op een gegeven moment een trainer komen. Ja, dan is Streppel. Maar is dat zo? Is dat, want Verbeek is op een gegeven moment toch... Ik heb hem bij AZ meegemaakt en op een gegeven moment het was echt niet meer houdbaar. Het hele stadion stond gewoon op ontploffen. Zo ongeveer. Gerbrands hield hem de hand boven het hoofd en verder was hij gewoon persona non grata daar. De Verbeek van AZ is een oor, verhaal als de Verbeek van Heerenveen. Ja. Heerenveen zit helemaal in zijn DNA. Ja. Hij is Heerenveen. En AZ, ja, daar is hij meer een passant. Ja, dus in die zin... Dan lijken die clubs dus toch niet op elkaar. Nee, het is meer Verbeek. De Verbeek van Heerenveen is een Verbeek past beter bij Heerenveen. Verbeek is als jochie daar is hij er komen. Maar is dat ook omdat hij goed met Riemer en Foppen dat is het vooral. Dat is het toch vooral. Riemer en Foppen. Hij is opvoedend door Foppen eigenlijk, technisch jongen. En als Foppen Gert-Jan hier heeft, dan heeft hij er wel vertrouwen in. Verbeek is een jongen van Heerenveen en het is net een jongen van AZ. Maar is dat niet het grote probleem bij Heerenveen op het moment? Ik kijk van de buitenkant af, ik kijk vanaf de andere kant van Afsluitdijk, weet je. Maar is het niet zo dat iedereen moet toch passen in die filosofie van Foppen en Riemer? Het liefst willen ze daar toch vanuit het verleden willen ze daar, weet je, dat ze daar wel iets van een invloed op kunnen hebben. Dat idee heb ik. En elke keer als dat dan klaarblijkelijk niet kan, dan gaat het mis. Nou, Riemer is natuurlijk nog wel steeds zit hij natuurlijk daar mij te loeren en te dwaan en mij te sjen en te beslissen. Natuurlijk doet hij dat. Ja, dus het is wel degelijk een kwestie van... Daar heeft een hoofdtrainer dus absoluut rekening mee te houden. Nou ja, in die zin, hij weet wat hij ontdekt is als hij tekent. Ja. Dat wordt interessant. Dat is zeker, de vraag is of het goed is natuurlijk. En dat hield ik van Foppe de Haan. Want Foppe de Haan ziet er natuurlijk goed op. Hij is natuurlijk nog op leeftijd en hij moest hij al wel instappen. Hij had een heel soort verdiensten. Maar hoe hij met Lodewegers natuurlijk, hoe hij die typeerde toen hij kreeg begon weer. Van de meesten in goede conditie, het is net goed. Dat vind ik net echt chic van een trainer die te west. Ja, maar ik denk dat ik wil heus net alles helemaal hetzelfde. Maar dan maakt toch Foppe die is werkelijk is net een type die eens even vertellen zal van dit is slecht om zijn voorganger maar het kan onbewust zijn. Het gaat om het onbewust. Het is net om zijn voorganger een hak te zetten. Het is meer van wat zoek ik, wat constateer ik en wat wil ik er ontwaan. Ja, en dat is dan samen statement, denk ik. Hè? Ja, nou ik vind het wel een... ik ben heel erg benieuwd hoe dat gaat. Want klaarblijkelijk is iedereen die na tijdperk van Foppe en Riemer is gekomen... heeft daar uiteindelijk wel problemen mee gehad. Ja, maar dit werkt vooral onbewust of bewust. Het is wel een soort voetbal-know-how die er bij de heren zit. En ik denk dat je altijd wel met die heren, wat je altijd rekening houdt. Ja, natuurlijk. En dat zoek ik maar dwaan. Als ik heel eerlijk ben. Ja, natuurlijk. Maar als bijvoorbeeld trainers Lodewegers, die is zelf weer, die woont ze horen. Die hoeden net voort. Lodewegers, die het zelf zijn. Ik shirt net meer zitten. Maar hoe heeft Foppe de Haan? Ja, sorry. Nee, Tom, nou, ik wilde even zeggen, technisch is het natuurlijk heel interessant hoe Giet Streppel het bij Heerenveen dan. Maar ik vind zelf nog volle belangrijker is hoe komt het bestuurlijk bij Heerenveen? Is Luc IJsinga nou de man die de rust erom brengt? Want nog een keer een misstap in dat bestuur. Maar we hebben Veenstra we hebben daarvoor Koos Vormsma we hebben die one-tier board en ook op Luc IJsinga die het fietsen kennen en die daar altijd een hele goede indruk maken. Maar stel dat het op een of andere manier net herrent. Een van de keuzes die hij matchen maakt, dat is toch het oorblik. Toch? Dat is een van de eerste keuzes die matchen maakt. Ja, en ze matten natuurlijk die 4 ton, wat is het per maand, die het er voluit gaat. Maar kun je in 3 zinnen... Maar vooral die stevige stadionhuur per jaar. Van Sportstad Heerenveen. Maar kun je in 3 zinnen gewoon... waarom het elke keer bestuurlijk misgaat bij Heerenveen. Wat is daarvan wat is de basis daarvan?
Hoe komt dat? Waarom valt iedereen... Dat is omdat hij in 3 centen zit, weet ik net. Maar onmogelijk. Maar Riemer van der Velde, die is natuurlijk een fantastische vastzitter geweest. Maar liek als alle fantastische vastzitters hebben ze hun opvolging net goed regelen. En op een gegeven moment hebben we het Koos Vormsma benoemd. Dat erin meest... Dat lijkt iets gecompliceerd. Dat lijkt vol gecompliceerd. Ja, maar zat ik er dan maar, nee, maar als het... Sorry, ik geef je even, maar het is zo. Als Riemer die is op een gegeven moment stopt, maar hij is in die zin nooit stopt. Nee. Dat hij altijd een misschien dominante en soms heel aardige en leuke karakter, maar toch zijn dominante karakter. Intern altijd dominant, is hij daar. Is hij daarbij. En nou wil ik niks... Dirk Scheringa bij AZ. Opvolging regelen dan. Ja, maar Dirk Scheringa bij AZ, die is natuurlijk gewoon... die was daar natuurlijk ook de man uiteindelijk. Die besliste eigenlijk alles. Nou ja, dat is allemaal in elkaar gedonderd. Hè? Ja. Maar hij komt elke wedstrijd nog bij AZ. Hij is erevoorzitter. Ja. Maar het beleid van de club is wel om hem compleet aan de media te houden. Ja. Ja. Want ze willen hem gewoon niet. Ze willen niet dat ik nooit meer. Hij is geruisloos. Volgens mij is er gewoon een heerakkoord geweest van jij, leuk en aardig allemaal. Je hebt natuurlijk alles beslist hier tot aan het koffiezetapparaat naartoe. En de kleur in het stadion, dat is trouwens ook allemaal veranderd nu. Ja. Maar het is wel van alle ega's krijg je en hij heeft nog al dan niet raar een enorme achterban in Noord-Holland. Want ze vinden wel, hij heeft zijn kampioen gemaakt. Maar dat hier eigenlijk bij Heerenveen en Matten. Dat je daar gewoon voor zit, dat je met meningen ventileren. Ja, maar ik denk dat het... Maar dat lijkt me Riemer kan dat, denk ik. Maar Riemer en Dirk Scheringa weer iets oors leidt. Riemer die is door de voordeur vertrokken. Ja. Dirk Scheringa door de achterdeur. Ja. Ik denk dat we dat verschil echt duidelijk aanmaken. Ja. Dus Riemer, dat gaat alle keer wat subtieler en wat oors als bij Dirk Scheringa. Dirk Scheringa, dat is logisch dat ze die van het mooie van Riemer en Fop is toch het woord leert van de club. Ja. En ik denk, en ik hoor Riemer volgens mij net zo vol aan de wand, vast vier ik er nog Schenk in. Maar het benemen van Robert Veenstra, dat het volgens mij van Heerenveen een echt heel erg minder zaak wist. Ja, dat ze die man vastzitten voor Heerenveen maken en dat die haast de club kapot maken heeft. Zo zeg ik dat. Nou ja, dat is natuurlijk, en ik denk dat Bart van der Meer en consorten daarachter zitten. Dus ik denk net dat Riemer ik ben een heel lang verhaal. Maar dat is de verkeerde man op een verkeerde plek. Op een verkeerde moment, duidelijk een verkeerde moment. Absoluut. Ja. Nou, ik weet dat er was van moment geweest. Nee, dat is er volgens mij net geweest. Nee, dat hij eigenlijk nooit matten. Nee. Dat hij nooit matten. Heren, ik vond het gezellig, maar je hem aan tafel. Ons af hier Bien Sport. Ja, één vraag eigenlijk nog, jongens. Wat wordt het snel? 0-2. 0-2. Johan? 2-2. Ja, ik denk een 1-3 nederlaag. Oh, nee, we zullen net voor doelpunten. Dat hoop het net. Dat is altijd zo. Ja, toch. Ons af hier Bien Sport op internet. Vandaag nog een heel gezellig weekend. Dag. Our planet may be home to 30 million different kinds of animals. Each individual locked in his own lifelong fight for survival. And deep down in the jungle of Africa lives the King of Congo. And His Royal Highness will now predict the match between the relegation contender and the champion contender. Kom hier Ajax! Bien Sport, waar het mij mogelijk maakt toch Friesland lies.